van Cyber Satelliet. En ik ben piraat van de Friese Marn. En ik heb heel veel geld beroofd van allemaal mensen. Oh shit, ik moet nog 40 seconden, man. Nou, en dan ga ik ook wel eens op de Waddenzee. En dan vaar ik naar bijvoorbeeld de Schelling toe. Of bijvoorbeeld Vlieland. Of bijvoorbeeld Ameland. Vind ik ook altijd wel mooi, Ameland. En Rotterdam-Plaat, maar dat hebben ze alleen maar duiven en veel meeuwen. En ook wel zeehonden, dat is ook wel. Maar daar valt niks van te beroven, die hebben alleen maar, ja, niks eigenlijk. Vissen, die eten vissen en die, dus, en verder hou ik van pingpong aan boord. Dat vind ik ook wel mooi, weet je, zo'n dit balkje heen en weer wat, weet je wel.